Thuis op de bank met man en dochter wordt nagenoten van het grootste optreden in Taiwan. Een event met meer dan 100.000 bezoekers dat live werd uitgezonden op de nationale televisie. We hebben heel veel optredens gedaan, ook optredens voor een stuk minder publiek. En dat was ook allemaal super om te doen, maar ja, dit was wel echt een bucketlist dingetje. Ja. Zo'n groot publiek heb je niet eerder gehad? Nee, volgens mij was de max, ik denk 23.000 tijdens 11e van de 11e, of bijvoorbeeld Statiefestatie in Roermond. Maar dit was wel next level. En zo stond Marjolein tussen de grootste artiesten uit Japan, Zuid-Korea, Singapore en Taiwan. En met provinciegenoot Martin Hurkens, die al jaren een ster is in Azië. Mede dankzij de zanger uit Schinveld mocht Marjolein zich ook even een wereldster voelen. Ja, de mensen reageren wel alsof je weet ik veel wie bent. Dat is gewoon heel raar. Dat is echt, daar heb ik echt wel in het begin heel erg aan moeten wennen. Dat er gewoon rijen staan van een half uur met mensen die met je op de foto willen. En die dan ook echt gewoon heel blij zijn en heel bescheiden en ook echt aankomen lopen. En je ook echt heel erg bedanken dat ze met je op de foto mogen. En ik vind het wel heel grappig, want ik denk, ja, ik ben maar gewoon Marjolein en ik kom uit Limburg. En ik doe waar ik het meest gelukkig van word. Het is nog heel vers natuurlijk, maar wat zal je het meeste bijblijven hiervan? Ik denk de hartelijkheid, de manier hoe daar de mensen met elkaar en dus ook met ons omgaan. Ze zijn daar heel erg van, hè? Als je maar goed doet, dan komt dat ook weer terug. Krijgt dit een vervolg op deze manier? Ja, dat zou wel heel tof zijn. De burgemeester zei bij het afscheid, neem je volgend jaar ook je man mee. Dus ik hoop dat dat ergens tussen de regels door een uitnodiging was dat we volgend jaar mogen terugkomen.